Handig dat een plant alles wat hij nodig heeft uit de be-boe-bi-ba-bodem haalt, dat hij met wortels zelf water dat hem leven geeft. Uit de be-boe-bi-ba-bodem haalt, de grond zit vol met wormen, die poepen wormen kak. Oh jee, oh la la. Zo wordt het een enorme plantenvoederbak. Zonder be-boe-bi-ba-bodem houden de planten het niet heel lang vol. Zelf vind ik bodems ook heel leuk en reuze interessant. Maar dan taart en pizzabodems en ook de bodem van de koektrommel, daar zoek ik langs te eten, bijna net zoals een plant. Bijna net zoals een plant. Alleen bij mij zit